Na 3 ochtenden diep geconcentreerde CITO-toets te hebben gemaakt, zit het erop voor de groep 8 leerlingen. Vandaag kijken we op de laatste school, de OBS in Breskens. Ben je blij dat het erop zit? Ja. En waarom? Nou, dan gaan we gewoon morgen weer beginnen met het gewone programma. Nou, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant ook niet. Want 's middags doen we wel altijd wat leuks. En wat zijn de leuke dingen die je 's middags doet? Spelletjes of film kijken. Ja, het is wel stel in de klas, dus dat is ook alweer leuk. Alleen als je fluistert of zo, dan hoort de meester het sneller dan als je in een groepje zit. Ben je benieuwd naar de uitslag? Ja. En waarom? Nou, ik wil wel weten of ik het goed of slecht heb gedaan. Ik denk wel goed, maar... Want dan weet je ook waar je precies heen gaat. Nou, dan weet ik wat ik een beetje kan doen op middelbare school. Nou, het is ook een deel waar je naartoe gaat, maar ook een deel hoe je het gewoon op school doet. Hoe ging de toets voor je gevoel? Wel goed. Wel goed. Maar het waren best wel makkelijke vragen. Voor mijn gevoel ging het wel goed, maar er zaten ook best wel moeilijke vragen in. Het ging weer goed, de vragen waren makkelijk. Ik wist veel, dus... Voor mijn gevoel wel goed. En hoe lang moet je op de uitslag wachten? 4 weken. Ga je iets doen om de CITO-toets te vieren dat het klaar is? Nee. Ja, ik denk wel lekker eten vanavond. Frietjes met lekker frikandaal. Nee. De CITO-toets van 2013 zit er weer op. Nu is het voor de leerlingen wachten op de uitslag.